Ja, hallo mensen, mensen, mensen. We zijn bijna zover. Met zit ik weer in mijn neus, dat ik gisteren ook al heel raar. Bijna zover met de CD. De liedjes die naderen een voltooiing, de puntjes op de i. Even mixen, hoesje erin. Dan zien jullie dadelijk op dat hoesje de titel van de nieuwe CD staan. En de titel van de nieuwe CD is... Even mis. Dus, de titel van de nieuwe plaat. We hebben er lang over nagedacht. Jullie hebben misschien al vermoeden. De pics bij Twitter en zo. En dan een beetje in diezelfde kleur. En dezelfde lettertitel. Maar, titel zei titel. Officiële titel van de nieuwe CD van Rowan Heerzen is... Geel! Dat is de nieuwe titel. Met E-A. Waarom niet met A-E? Daar heb ik dikke discussies over met dialectgroepen als Velken en zo. Of discussies, maar... Praten schreef ik ook altijd O-A, terwijl het eigenlijk A-O moet zien. Maar ik huur hier een O, dus dan doe ik dat maar. En begeer hetzelfde verhaal. Ik huur girl, ik huur eerst geel, eerst een E en dan een A. En er zijn mensen die zeggen, je moet eerst de eerste letter die in het alfabet... Vuurkeumt, die stiert ook logisch vuur aan in het woord. Ik weet het niet. Ik vind geel. Zoals op nou schreven, G-E-A-L. En dan was er iemand op Twitter, en Erik, even is het goed herinner, die dacht dat een afkorting was, ook grappig, is het niet, maar dan had je al vertaald dat het geel kost betekenen, geef elkaar alleen liefde.